Chaos. Dat is wat je sjurre als je van Waarden binnen kan rijden. Moest je eigenlijk dus vaststellen, wij hebben natuurlijk als IPB vervier dagelijks te krijgen voor mijn stremmingen. En dat is natuurlijk hier XA omdat je werken wordt. Wat dat budget dus eigenlijk voor u is dat de buslijn die wij hier normaliter rijden, die moeten wij omleiden. Wij gaan vanaf maandag 2 november, vanaf 6 uur, dan gaan wij hier de spoorwegovergang aan de Zuiderwijk gaan we helemaal afsluiten. Dan gaan wij het asfalt eruit halen. Het straatwerk gaat eruit en dan wordt de weg eigenlijk helemaal opnieuw ingericht. Omwennenden houdt toch de afsluiting een pruttelest van sloepverkeer. Wij hebben gekozen voor de minst slechte optie. Je kunt natuurlijk altijd overwegen om het open te laten voor het verkeer en voor fietsers en voetgangers. Alleen daarmee heb je last in je werk. Men rijdt door het werk heen. Je moet constant voorzieningen treffen om iedereen bereikbaar te houden. We hebben overleg gehad met Arriva om ook de bus zeg maar, over de parallelweg te laten lopen waar we nu staan eigenlijk. En we hebben toch besloten, ook om uit veiligheid, te zeggen van nou dat doen we niet. We maken de stremming of de afsluiting maken we iets langer, want dat zou in principe 4 weken duren. En we hebben gezegd van nee, dat doen we niet. We gaan het helemaal afsluiten en dan wordt de afsluiting iets langer. De werkzaamheden kunnen sneller uitgevoerd worden en dan kan iedereen er weer langs. Maar het budget dus, dat als de normaliter bijvoorbeeld hier halteren kerst, dus hier stop je kerst om die reizigers oer te laten stappen, als dat bijvoorbeeld nou net kan, dat reizigers een oren-oerstap krijgen. Dus bijvoorbeeld af in Katrebra en wat we nou ik vooral dient hebben, maar de werkzaamheden die er binnen, dat mensen oerstappen kennen op de trein. Dus het is eigenlijk een advies aan alle reizigers dat zij natuurlijk van tevoren even op arriva.nl sjuggen of uw reisplanner even invullen van welke route, welke reis kan ik het beste maken. De werkzaamheden nemen wel wat tijd in beslag, maar het resultaat mag er dan ook wezen. Die werkzaamheden die duren als alles meezit tot en met eind van het jaar en nou ja, wij proberen het voor de kerst af te ronden. Dus als corona ons met rust laat en iedereen gezond blijft en de weergoden ook meewerken, dan is dat haalbaar. Qua aansluiting en dergelijke bloot dat natuurlijk wel zoals het is. Dus vervoerstechnisch reizigers kennen natuurlijk in de oude situatie, nieuwe situatie altijd je maar de bus en de treinreiziger. Maar het is natuurlijk wel een prachtig nieuw gebied. Wat natuurlijk budget enerzijds voor de reiziger heel mooi nieuw station, mooie faciliteiten, wat er ik maar omheen komt. En natuurlijk voor uw buschauffeurs een prachtig plakje om de bus weer even deel te zetten. Dus daar ben wij wel heel wies mee.